Vogelwachters, boeren en de pleegbeestenbestrijder op het Ameland zetten nou alles op alles om de enige echte rover op fjouwerpoortjes op het eiland te bestrijden. De rot. Want deze beestjes zitten de greidevogels bot in het paard. Hier op het Ameland doggen alle boeren mee om agrarisch natuurbeheer. En dat is in de maaitijd ik wel te zien, want dan ben je een ook rieselijk soort greidevogels om het breeden. Maar die greidevogels hebben de laatste 10 jaar een heel soort lijst van rotten. Daar wordt al jaren zien optreden, maar dit jaar ik nog wat extra's. En dat extra's bestaat uit 20 vangkooien van de provincie. Betekent ik nog maar een digitaal wasgooiingssysteem voordat er een rot in zit. Dat docht wel vertuten. Dat is 1 rot minder. Nevens de agrarische natuurvereniging is het ik wel nedig. Nou, als ik nou naar mijn eigen stukje kijk, dan waren hier vorig jaar leek het hartstikke best te gaan. Hoop jonge kiewieten. Maar toen later in het seizoen, toen de gruto's bijna uitkwamen, toen waren er in een paar dagen waar de helft van die 30 broedparen waren opvreten door ratten. Ja, dat komt natuurlijk niet goed. En dat is eigenlijk niet alleen hier bij mij op dit stuk, maar over het hele Ameland wel het geval. De greiden lezen kleer van een nij breedseizoen. Maar de rotten zitten ik net stil. Nou, dat is een duidelijk gevolg van ratten die op zoek zijn naar vreten. Zelfs een gans, ik denk dat die overleden is aan een vogelgriep. Die hebben ze gewoon metgenomen naar het gat toe. Dan hoeven ze voor de rest niet meer zo ver aan het open. En dan kunnen ze mooi verder gaan. Koiker had maar een pad van de 20 vangkooien, maar had daarmee van december al zo'n 120 rotten vong. Maar Ze binnen denk ik beheersbaar, maar dan houdt het op. Uitroeien, dat red je niet meer op. Het gebied is zo groot, vanaf het strand tot aan de duinen, tot aan de zeediek. Ze zitten overal in principe. alleen nog betere vangstmiddels is nevens de boeren net genoeg. Er moet ik meer yield bij. Dat wij ook geld krijgen om bestrijding op poten te zetten. Want dat binnen toch op jaarbasis ben dat hele bedragen.